Het is iets wat veel mensen graag zouden willen. Zo lang mogelijk zelfstandig wonen. En om dat idee te kunnen bevorderen is de vereniging Zeeuwse Hofjes opgericht. Zij proberen een nieuw leven te blazen in het fenomeen hofjes en doen dat nu al volop in Zeeuws-Vlaanderen. En zeggen we willen anders oud worden. We willen gewoon wonen in verbinding met elkaar. Leuke dingen doen, maar ook zorgen dat we kunnen blijven wonen waar we dan gaan wonen. En daar zijn die hofjes voor bedoeld. Het loopt heel erg leuk. Je ziet met name gewoon de samenwerking, het samenleven eigenlijk tussen de bewoners. En dat betekent dat het eigenlijk ook op een hele simpele manier een stukje eenzaamheid doorbreekt. En die eenzaamheid wordt onder andere door activiteiten in en met het hofje doorbroken. Die initiatieven zullen mede bedacht worden door een bewonersraad bestaande uit inwoners van het hofje. Samen met de andere bewoners zorgen ze voor een fijne leefomgeving. Dat kan heel simpel zijn. Dat kan zijn samen de tuin onderhouden. Dat kan ook zijn de vuilbak. Maar ook gezellig samen koffie drinken op een ochtend. Dat soort dingen moet je. Het gaat om simpele dingen. Maar wel in vrijheid. Niets moet. Mensen mogen zelf beslissen wat ze doen en wanneer ze het doen. Belangrijk om te weten is dat Zeeuwse Hofjes geen zorginstelling is. Benadrukt ook Guus. Nee, wij zijn een vereniging van bewoners eigenlijk. En we willen heel graag samenwerken met zorgorganisaties. Maar we zijn zelf geen zorgorganisatie, nee. Een van de aanstaande bewoners is Adrie Schilleman. Hij heeft een appartement gekocht naast het nieuwe hofje in Zaamslag, dat nu in de maak is. Ondanks dat hij er dus naast gaat wonen, wil hij zeker onderdeel worden van de vereniging. Vooral naar de toekomst toe lijkt het hem heel handig. En zeker als je aan zo'n hofje woont, dan verwacht ik dat toch wat gemeenschapszin, die er ook voor zorgt dat mensen wat meer naar elkaar omkijken. En ideeën voor initiatieven heeft Adrie al. Ik heb een klein moestuintje. Dat kleine moestuintje heeft ervoor gezorgd dat ik 6 maanden op een jaar sla uit eigen tuin eet. Nou, dat vind ik gewoon geweldig. En dan met de buren, ja, er zijn waarschijnlijk ook wel wat geestverwanten die zeggen van... hé, je hebt de sla op de verkeerde... want ik ben niet zo'n groene vingervent. Je hebt de sla op de verkeerde manier gezaaid of je moet dat zus doen en zo doen. Vind ik helemaal niet erg. Als het hofje eenmaal actief is, ligt de bal vooral bij de bewoners. Maar Zeeuwse Hofjes zal zeker wel betrokken blijven. Die rol die gaat voornamelijk in de coördinatie van een heleboel dingen. Coördinatie met de gemeente, coördinatie met andere dingen. Zorgen dat dingen gebeuren, dat ook gerealiseerd worden, dat afspraken worden nagekomen. Dat houden we bij. Ook waar vraagstukken zijn in de groep, kunnen wij even een bemiddelende rol spelen. We leggen de contacten met de zorginstellingen, met de gemeente of wat dan ook. En ben je starter? Ook dan zou je volgens George prima terecht kunnen in een hofje. Volgens mij kan dit in principe prima, want je moet ook een mooie leeftijdsopbouw hebben. Jonge mensen kunnen ook een toevoeging zijn voor de ouderen, maar wel in het concept van een hofje, wonen in een hofje is samen doen.